Een hele goede middag op deze winderige maandag. We zijn vandaag in de Zeggemeen. En in de Zeggemeen daar staan een aantal woningen die we noemen kwadrantwoningen. Kijk, hier achter mij zie je die. Dat zijn woningen die zijn gebouwd in blokjes van vier. En die staan dus zowel met de achterkant als met de zijkant aan elkaar vast. Dus in carré vorm. En dat noemen we een kwadrantwoning. Ja, het is maar dat u het weet. Nou, het is niet zomaar een algemeen kennisverhaaltje, maar ik mag gaan starten met de verkoop van een van die kwadrantwoningen. En die is hier. Je loopt dus hier dit kleine steegje in. Dat mag je samen met de buren gebruiken. Er is daar een carport. En hier is de voordeur van de woning. Nou, zo'n kwadrantwoning is aan de binnenkant gewoon een eengezinswoning. Je hebt gewoon slaapkamertjes boven, keuken beneden. Woonkamer, nou ja, niks bijzonders, maar wel erg in trek. Want deze woonwijk is helemaal prima om te wonen, zeker als startend gezin. Wat wel het leuke is van deze woning, is dat de woonkamer is uitgebouwd. Je hebt dus beneden gewoon ruim 10 vierkante meter extra woonkamer, waardoor die woning net even een slag groter is dan vergelijkbare woningen. Onderhoudsvrij. Energievriendelijk, kunststofkozijnen. Het is wel een woning dat als je er eenmaal in zit, je niet zo heel veel meer aan onderhoud hoeft te doen. Eerlijkheid gebied wel te zeggen dat op zolder nog wel een klusje zit. De verkoper is daar begonnen met een verbouwing om een mooie indeling van die kamer te maken. Dat is niet af, dus daar kunt u nog heel veel energie in kwijt. Maar de uitbouw en alles wat erbij zit, het is allemaal prima voor elkaar. Nou, komt u rustig kijken en ik zet hem op Funda, dan staat hij daar morgen op. Dan kunt u ook bezichtigingsafspraken maken. Doe dat vooral vlot, want ik denk dat op deze woning toch wel heel veel mensen zullen gaan reageren. En niet in de laatste plaats vanwege de vraagprijs. Die hebben wij gesteld op €325.000. En dat is in deze markt een koopje. Komt u kijken en kiest u zelf. Hij is beschikbaar. En morgen staat hij op Funda en op mijn site bij willem.nl. Komt u dan vooral kijken. Oké, bedankt voor uw aandacht en graag tot ziens.